Hi, goeiedag. Welkom terug op mijn kanaal. We gaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mooie herfstlippen, lippies laten zien. Ik doe mijn bril even op, anders kan ik het niet lezen. En we beginnen met de Chanel Le Rouge Crayon de Couleur in de kleur 19 Au Naturel. Ik moet heel hard niezen, momentje. Goed, we gaan hem aanbrengen. Het is een opdraaistik, zeg maar. Het is een hele mooie, een beetje warme bruin. Bronzige kleur eigenlijk. Voor het najaar. Ik moet even kijken waar ik mijn arm laat. Zie ik helemaal onder lipstift zometeen. Ik heb de NYX Smooth Whip Matte Lip Cream in de kleur Faux Fur. Dat is deze. Het is een hele mooie, ja, roestbruinige kleur. Er zit ook wat rood in. Maar het is perfect voor de herfst. Deze is het. Dan heb ik de Elf. Hoe heet het? Ja, die Elf. Dat is de Zero lipstick volgens mij. In de kleur Drive. Je kan hem ook een beetje sheer opdoen. Maar het is echt een soort chocolademelkbruin. Dan hebben we de Maybelline New York Superstay Vinyl Ink in 35 Cheeky. Dat is deze, maar die kennen we allemaal wel natuurlijk. Kijk, en een lichte kleur moet er ook bij, omdat je natuurlijk in de herfst niet per se alleen maar, dit is een cheeky, donkere lipkleuren hoeft te dragen. Dus er moet ook een beetje een lichte kleur bij. Dan heb ik de MAC Powder Kiss Velvet Blur Slim Stick in de kleur 892 Over the Taupe. En dat is dan zo'n dunne. Dat is een wat donkerder nude. Deze. Dan heb ik de L'Oreal Intense Volume Matte in 603 Le Wood Nonchalant.
Hier zit al wat meer rood in. Nog steeds wel in de nude familie. Maar ja, dat is natuurlijk wel een beetje mijn ding vooral. Deze. Ik heb de Kiko Unlimited Stilo in de kleur 07. En er staan nooit naamsoorten bij Kiko. Dus. Even kijken. Ik ga even op mijn hand verder. Dat is deze. Dan gaan we naar het bougie gedeelte. Dit is de Chanel Rouge Allure L'Extract. Maar er staat geen kleur op. Dat is gewoon, misschien was er maar één kleur van, dat weet ik niet. Het is een beetje roodbruin. Gaan we meer de rode kant op. Maar de echte rode lippenstiften bewaren we tot de kerst. Ik was al aan het praten, maar ik had nog niet op record gedrukt. De Rouge Allure 176 Independent. Ja, maar dan op z'n Frans. Dit is wel een rode. Maar ja, aan de andere kant, welk seizoen is nou slecht voor een rode lipstift? Wees eerlijk. Er bestaat geen slecht moment voor een rode lipstift. En de laatste die ik met jullie wil delen is de Rouge Allure Velvet in 63 Nightfall van Chanel ook. En dat is dan deze. Dat is een diep rood. Dat is deze. Dat zijn mijn aanraders voor de herfst. Ja. Doe ermee wat je wil. Dit vind ik echte herfstkleuren. Ze zijn diep, over het algemeen wat bruinig, rooiger. Hoewel ik dit ook prima in de zomer of het najaar zou kunnen dragen. Eigenlijk, ja, nou. Eigenlijk ben ik helemaal niet het type wat bepaalde kleuren bij bepaalde seizoenen houdt, zeg maar. Ik draag eigenlijk gewoon waar ik zin in heb. Maar als je het dan hebt over herfstkleuren. Ik ben ondertussen mijn arm aan het schoonmaken. Dan zijn dit wel voor mij herfstkleuren. Bedankt voor het kijken. Duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik je graag de volgende keer. Doeg!